How many of you love to complain? Wie van u houdt ervan om te klagen? I want to teach you something. Kun je How many vandaag wat of you, leren? how many of you have ever complained? Wie van u heeft ooit geklaagd? I just want to know, I want to teach you something today. If you understand where complaint came from, maybe it will change the way you see God. Hallelujah. So just be honest with yourself because you're going to learn something very vital today. How many of you have ever complained? Wie van u heeft ooit geklaagd? That's good. Dat is goed. I love honest people. This Sunday morning, we cannot be lying. En ik hou van eerlijke mensen, want deze zondagochtend, die kunnen niet liegen. Tell somebody we cannot be lying. We cannot lie. So do your best not to lie. Just compose yourself so that you will not lie. Hallelujah. It is very, very important. Last week, Vorige week. many people in this life, they really want to hear God lead them. Vele mensen in dit leven willen horen dat God hen leidt. They want to hear from God. Ze willen van God They horen. want to know the voice from God, the voice of God. Ze willen de stem van God horen. One day I'll be teaching the church about hearing from God. En op een dag ga ik de kerk onderwijzen over horen van I'm God. bringing all the people that are hearing voices and are under divination that day the demon will leave. En alle mensen die stemmen horen kunnen komen, want de geest van waarzeggerij gaat eruit gedreven worden. You know, what is missing in the church is demonstration. It's not just demonstration, you see, it's teaching the word, then you demonstrate what you teach. En wat mis in de kerk? Either you just see a man of God come on the stage and say, I saw the spirit of his moving here. But you know the wrong thing. But we have few people that teach what they teach, then they demonstrate it on this earth. En we hebben weinig mensen die het woord van God onderwijzen en daarna de kracht van het woord laten zien door Very demonstratie. few. But that's how the Bible is supposed to be. Maar dat is wel wat de Bijbel zegt. Because everything Jesus taught, Want alles wat Jezus heeft he onderwezen, put it in practice. heeft hij in praktijk gebracht. So he wasn't making some noise. Dus hij maakte niet gewoon een geluid. Hallelujah. So last week, Dus vorige week we had our powerful text hadden from we the onze book of krachttekst Romans. van het boek van Romeinen. I'm going to teach from there. I'm going to do my best to get to close a little bit. Hallelujah. Now, Pastor, I'll translate it in a way that the kids will get it. They are hearing you as their teacher. So, they will get it. Hallelujah. Romans 8. Romeinen 8, Verse 14, the Bible says, as many as are led by the Spirit, they are the sons of God. Het zegt dat degenen die door Gods geest worden geleid, zijn de zonen van God. There's somebody's sons. There's Zonen. somebody's sons. Zonen. There's a difference between a son and a child. Er is een verschil tussen een zoon en een kind. I'm not going to talk about that today Daar ga ik het vandaag niet over hebben. because I said I want to keep this teaching a fundamental teaching. Want ik wil alleen maar de basis neerleggen. Then verse 16 says, En vers 16 zegt, the Spirit bears witness with our spirit that we are the children of God. Tell somebody, children of God. Say, children of God. kinderen van God. So we see two things are being used. We hear sons, we hear children. Dus er worden twee dingen genoemd hier, zonen en kinderen. But we notice Maar we zien, God walks. Whether you are a child or you are a son, God still moves. maar we zien dat God beweegt. Of je nou een zoon bent of een kind. And we saw in Proverbs 20, verse 27. En we zagen in Spreuken 20 vers 27. It's all in the Bible. And we are putting the scriptures there, but make a mistake correctly. My Bible is open, it's on the pulpit. Hallelujah. The Bible says, the spirit of a man is the candle light of the Lord, setting all
alle schuilhoeken van zijn binnenste doorzoekt. We all found out last week. En we zijn er vorige week achtergekomen. Without light, you cannot see. Dat zonder licht kan je niet zien. The light of your body is the eye. Het licht van uw lichaam zijn uw ogen. Is it true? So you notice, Dus je ziet, naturally speaking, natuurlijk gesproken, the human body has a light. het natuurlijk lichaam heeft een licht. Your eyes. Dat zijn uw ogen. In the night, In de nacht you cannot see kunt u niet until zien there is a light. totdat er licht schijnt. Now when you get born again, Nu als u wederom God created heeft God gemaakt a new light in you. een nieuw licht in u. And that is your spirit. En dat is uw geest. Say somebody your spirit. Uw geest. We also discovered last week that we are spirits. En we hebben ook ontdekt vorige week dat we allemaal geesten If you zijn. were not here last week, get the tape. En als u vorige week er niet was, vraag de audio op. And I said there is a difference between your spirit and your soul. En er is een verschil tussen uw geest en uw ziel. Hallelujah. And we say the only thing that differentiates your spirit from your soul is what? Is what? The word of God. Tell En somebody het the is word alleen of het God. woord van God die scheiding brengt tussen uw geest en uw ziel. And we study from the book of Hebrew, chapter 4, verse 12. En we hebben het ook gelezen vanuit Hebreeën 4, vers 12. Now we have to understand Nu, we moeten begrijpen that the word of God dat het woord van God is the only instrument het enige instrument is that divides your spirit, soul, and body. die ervoor zorgt dat er onderscheid is, dat je het verschil kan zien tussen je geest, je ziel en je lichaam. Tell somebody your spirit, soul, and body. Je geest, ziel en lichaam. And then we also discover when we pray in the spirit. En we hebben ook ontdekt dat, 1 Corinthians 14, verse 14. dat wanneer je in de Heilige Geest bidt, 1 Corinthians 14, vers 14, Our spirit man connects to God. dan maakt onze geestelijke mens een connectie met God. But our mind, Maar ons verstand, which compromises of our soul, die bestaat uit onze ziel, is unfruitful. onvruchtbaar is. So whenever you pray in the spirit, Dus elke keer wanneer u bidt in de you geest, are talking to God. dan praat u met God. And as it pleases God, En als het God behaagt, He can reveal to you. dan kan hij aan u That laten is zien. just what happened here when I spoke in tongues. I translated it immediately. Dat is wat er gebeurt. That is tongues and interpretation. That is a gift. That somebody is a gift. It's a gift. Het is een gave dat als je in tongen bidt en het gelijk kan vertalen. Want vertaling van tongen is een gave. Never you do that with your understanding because it's a gift. En je kan dat niet zelf doen en zelf verzinnen, want het is een gave. So when you pray in tongues, you also separate your spirit from your soul. Dus wanneer je in tongen bidt, dan komt er ook een scheiding tussen uw geest en uw ziel. Let's go a little bit further in this about your soul. En laten we verder gaan in uw ziel. Open to the book of James. Laten we openen het boek van Jacobus. James 1. Jacobus hoofdstuk 1. James 1 verse 18 to 21. Jacobus 1 vers 18 vers tot en met 21. What did the Bible say? En wat zegt de Bijbel daar? And of his own free will, that he gave us back as sons by his word of truth, so that we should be a kind of a first fruit of his creatures, a sample of what he created to be consecrated to himself. Verse 19. Vers 19. Before we even go to verse
voordat we naar vers 19 gaan. It shows from that text. Het laat zien van die tekst. Our spirit is born by the word of God. Dat onze geest geboren is door het woord van God. Dogs relate to what? Talk to me. Dogs relate to what? Do you know that no matter how you train the dog can never be you? En een hond is een hond. En honden gaan om met honden. En hoewel u uw hond traint, uw hond kan nooit zo zijn als u, want u bent een mens. I saw a horrible thing. Ik zag iets verschrikkelijks. My kid sister sent it to me from America. En mijn jonge zusje had ik doorgestuurd uit Amerika. And I opened my WhatsApp page. En ik denk, wat zegt I saw these people that tame lions. En ik zag deze leeuwen die getraind werden. And one of them entered the fence to communicate to the lion and to feed the lion or something. The lion gets angry. Beat the man and his arm around his heart. Hold him fast. Killing the man. Everything the man said, the lion did not hear. What am I trying to teach you? I want to teach you something today. En de leeuw werd getemd door verzorgers. En een van de verzorgers had zeg maar... Then when the lion discovered that the other trainers were telling the lion to stop, he pulled the man in the middle. So it was between him and the man. Tell somebody, demonic manifestation. Demonic manifestation. Good. And they had to shoot the lion with a gun for it to die. To release the man. The man was almost up there. Maar die verzorger was al half dood, want die leeuw was afgemaakt. Human beings, they have done their best enough. Mensen hebben hun best gedaan, tot nu toe. But you can never understand something which only God creates. Maar je kan niet begrijpen wat God alleen heeft gemaakt. Amen. Are you getting it? Hoort je dat? So, my spirit Dus mijn geest is born by the word of God. is geboren door het woord van God. Now I want to tell you why many people operate in their soul. En ik wil u laten... I told you I'm just talking about the fundamentals today. En ik heb het alleen over het fundament waarom vele mensen nog steeds afgaan op hun ziel. Waarom ze leven in hun ziel. Now, if my spirit is born by the word. Als mijn geest geboren wordt door het woord. 1 Peter 1 Petrus 1 verse 23. 1 vers 23. He said, being born again, not of corruptible seed, but of incorruptible seed, by the word of God, which abideth and liveth forever. So, the day I accept Jesus, De dag dat ik Jezus heb aangenomen, I was born by the word. werd ik geboren door het woord. Niet door vergankelijk zaad, maar onvergankelijk zaad. Computer. A time is coming that maybe this computer. Everybody here have a Bible now. Open your Bible there. I said 1 Peter 1 verse 23. Staat 1 Petrus 1 vers 23. Did I quote the scripture very well? Go ahead and mistake. Is it good? Okay, thank God to the Holy Ghost. We give the Holy Ghost all the praise. Amen. You are being born again, not from a mortal origin seed sperm, but from that one immortal by the ever-living and lasting word of God. So, human beings are created to relate to who? God. Dus de mensen zijn gemaakt om met wie omgang te hebben met God. No, you answer too fast. A man is created to relate to what? Amen. A man. A dog is created to relate to what? A dog. A goat is created to relate to what? A goat. That's why you have animal kingdom, animal family, plant kingdom. We see all these things. God created all these things and placed them in their environment for a purpose. En een mens hoort om te gaan met een mens. En een hond met een hond. Dus je hebt het dierenrijk, flora en fauna. Je hebt een geestelijke atmosfeer. Je hebt een mens, je hebt de wereld, de aarde. A man is born to relate to a man. Let me take it gradually.
Een man is geboren om te gaan met een man. A dog is created to relate to a dog. En een hond met een hond. A goat is created to relate to a goat. Een geit met een geit. So, I am born to relate to fellow human beings. Ik ben dus geboren om met andere mensen om te gaan. Now the Bible says, Nu de Bijbel zegt if any man is in Christ, dat wie dan in Christus he is, is a new creature. hij is een nieuwe The schepping. day I accept Jesus, De dag dat ik Jezus heb aangenomen, my spirit become born again. werd mijn geest wederom geboren. But born of what? Geboren uit wat? Born of what? By the word. There's somebody by the word. Geboren door God. So my spirit man Dus mijn geest relates to the word. heeft omgang met het woord. It doesn't relate to anything else. Het heeft geen omgang met iets And anders. the word of God is God. En het woord van God is God. And the word of God is Jesus. En het woord van God is Jezus. The Bible says in the beginning Want in het begin was the word. was het woord. And the word En het woord was with God. was met God. And the word En het woord was God. was God. All things Alle dingen were made by him. werden mogelijk Without him, gemaakt door hem. there was nothing made that was made. Want zonder hem werden de dingen niet mogelijk. And the word become flesh En het woord werd vlees. and dwell among us. Het is onder ons gekomen. Full of grace and truth. Vol van genade en waarheid. Are you getting what I'm saying? Hoort u wat ik zeg? My spirit Johannes 1 vers 1. Mijn geest relates heeft omgang. Heeft omgang to the word. tot het woord. I cannot understand God Ik kan God niet if begrijpen I don't get to the word. als ik niet door het woord kom. Are you getting it? My soul Mijn ziel is connected to my intellect. heeft een connectie met mijn intelligentie. Am I too fast? Tell somebody my soul Mijn ziel is related to my intellect. heeft omgang met mijn intelligentie. My mind. Mijn verstand. The things I see around me. De dingen die ik om me heen zie. My soul is related to. Mijn ziel heeft daar makkelijk omgang mee, toegang mee. Is somebody getting this? It is very important that you understand this. Het is heel belangrijk dat u dit begrijpt. So James was teaching us something Dus Jacobus zei iets hier. very diplomatic. Heel erg diplomatisch. He said, Hij zei, James 1 verse 18. Jacobus 1 vers 18. Oh Jesus. You see today, this morning, En ziet u deze morgen, I wanted to read, to study this, wilde ik dit bestuderen. to come and teach. Let somebody study it. Bestuderen om te onderwijzen. Then I found out, Toen kwam ik I erachter didn't even know where the book was. dat ik niet eens weet waar het boek was. But I was reading all that thing. En ik las andere dingen. Then I just said, okay, Toen zei ik, oké, it's good. is goed. There is one person that knows. Er is één persoon die weet. They call him the Holy Ghost. En ze noemen hem de Heilige Geest. How many of you know? You can only give out what you have. Alleen maar geven wat je hebt. So I said, Holy Ghost, De Heilige Geest. we are going. We gaan. Say yes, we are going. Zeg ja, we gaan. And now he is teaching, isn't it? En ja, onderwijs. Goed hier. Now let's go to verse 19. Laten we gaan naar vers 19. What did verse 19 say? En wat zegt vers 19? Understand this, my beloved brethren. Let every man be quick. Let me know. You see people that always say, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. They talk to me. Let me not talk about this one today. Somebody shift to verse 20. Before I change my message. Laten we naar vers 20 gaan. Dat ik mijn boodschap verander. Dat al die mensen die maar sorry zeggen I en niet don't want to veranderen. go there today. Because one day I'm going to teach why many sorries. Want op een dag ga ik uitleggen waarom heel veel mensen alleen maar sorry zeggen. Not today. Tell somebody not Niet that. vandaag. My goodness, why is this Bible provoking me to talk something else? Go to verse 21. He said, a man's anger. I don't want to go into anger management. Vandaag wil ik het niet gaan over Boeddha aanvallen. Vers Oh, 21. Jesus. So, get rid of all uncleanness and rampant outgrowth of wickedness. And humble. And in a humble
humble, gentle, modest spirit, receive and welcome the word which implanted and rooted in your heart contains the power. That word power means ability. Dat woord kracht hier betekent vermogen. It also means authority. En ook autoriteit. It also means grace. Het betekent ook genade. It carries the power Het draagt de kracht and ability en het kunnen to save your souls. om uw ziel te redden. Now, is God talking then? Is God making a mistake? Dus maakt God dan een fout? Because I thought I was saved. Want ik dacht, ik ben gered. So what is this saving of the soul all about? Maar waarom moeten we dan onze ziel nog redden? It's because Het is omdat born again is a spiritual thing. wederom geboren worden is iets geestelijks. It's not a natural thing. Het is niet iets natuurlijks. It is something spiritual Het is iets geestelijks that affected your soul die effect heeft op uw ziel. and it made an impact to your body. En het maakt een indruk, een impact op uw lichaam. That's why the day you got born again, Daarom de dag dat u wederom if you geboren wordt. notice, you still think the way you used to think. Als u ernaar kijkt, dan denkt u nog steeds op dezelfde manier. Talk to the one, see honest people in the house. The day you got born again, De dag dat u wederom geboren werd. the mindset that you had about Sophie did not change. De gedachtegang die u heeft over Sophie verandert niet. Is that true? Is dat waar? The way people treated you did not change. De manier hoe mensen u behandelden veranderde niet. You can even live after you are born again, you insult somebody. Je kan zelfs iemand beledigen dan net dat je leven. You can just leave the church after you are born again, you slap somebody. En net als u wederom geboren wordt, And you je can klappen terwijl je uit de kerk loopt. I'm talking to somebody. I am preaching the Bible. Ik praat met iemand dat ik predik. De Bijbel. And this is where the world judges us. En dat is waar de wereld ons They volgt. say, oh, you are a Christian. En ze zeggen, oh, Why do you talk like that? waarom praat je zo? You are a Christian. Why are you acting like that? Waarom handelt u zo? You know why you are acting like that? Weet je waarom? Your soul Uw ziel needs to be saved. moet gered worden. Your soul is still carrying a lot of junk En uw ziel heeft nog heel veel rotzooi that needs to go out. die eruit moet. Most of your speaking En het meeste van je spreken comes as a result of the meditation of your soul. komt als een meditatie van je ziel. What is meditation? Wat is meditatie? That word meditation, Dat woord meditatie. it means to mutter. Het betekent dat je daarover aan het peinzen bent. Tell somebody to mutter. Je bent erover. It means to speak. Now you can only speak En je kan alleen maar spreken. after you have meditated on something. You have think about something, ponder about it, then it comes out of your mouth. U heeft over nagedacht, u bent erover gaan peinzen en nu spreekt u erover. Many people that complain, En vele mensen die klagen, the reason why they complain de reden waarom ze is klagen, because of what they meditate upon. is waar ze over denken. You see, your anger is based on your meditation. En uw woede Your actions is based on your meditation. en uw handelingen, gedrag. The way you behave after you just got born again, it was based on the meditations of your soul. En uw gedrag heeft te maken met waar u zich bezig heeft gehouden in uw verstand. Is somebody getting this? You see children, U ziet kinderen, they react towards everything. ze reageren op alles. It came as a result of meditation. Het heeft te maken met meditatie. Tell somebody your soul. Uw ziel, Tell somebody your soul. uw ziel, Tell somebody your soul. uw ziel. That's why Daarom, the day you got born again, de dag dat u wederom geboren werd, God said to you, zei God tot u, study the word of God. bestudeer het woord van God. Meditate on the word. Mediteer op het woord, So that it will change the way you talk. zodat het verandert de manier hoe je praat. And it will change the way you act. En het zal ook veranderen de manier hoe je gedraagt. There were some Christians in the Bible. Er zijn christenen in de Bijbel. They were really born again, my sister. Ze waren echt wederom geboren. They were born again. Ze waren wederom. But they were still going to Winty pray. Maar ze gingen nog steeds naar Wintipree. It's in the Bible. In de Bijbel. By the time we finish this, I will touch all sort of things.
En als we klaar zijn, hebben we verschillende dingen aangeraakt. Then we're still going to cultural dance. We gingen nog steeds de culturele dans. When those people are crazy and invoking spirits, they are making. En terwijl die mensen gek doen en allemaal geesten oproepen, waren ze daar ook aanwezig. They always say, it's my family, you know. Zegt ze, ja, maar het is mijn familie toch? I know this is hard to swallow. Ik weet dat dit hard is om te The verteren. day you got born again, Maar de dag dat je leven aan you Jezus have hebt just gegeven. one family. Heb je één The family familie. of God. Jezus. I don't want to go there today. Ik wil er echt vandaag gaan. Because you Want cannot be calling somebody your family when you don't have the same spirit. No, let me not talk about that one today. want je kan niet iemand je familie noemen als je niet dezelfde geest hebt. You can be calling the devil your brother. No, let me not do that. Jesus. Let me not Dan talk kan je about inderdaad je broeder noemen. I don't want to talk about that one today. So I was thinking something. Are we here? Oh, Jesus. It's very important En het is heel erg belangrijk that we understand this. dat we dit begrijpen. Your soul Je ziel needs to be saved. moet gered worden. That word saved, Dat wordt gered. it comes from a word called so. Het komt van een woord uit het Grieks en het heet so. It means Dat betekent to preserve, om te bewaren, to save, te redden, to heal, genezen, to protect, te beschermen and to restore. en te herstellen. Why does your soul need restoration? Waarom heeft je ziel herstel nodig? Because of all the things that happened to you in your past before you got born again. So God uses His word to clean your soul, to heal your soul, to restore your soul, so that the way you think and act will align with your spirit. En de reden waarom God je ziel wilt genezen, reinigen, heiligen en bevrijden en genezen, is omdat uw gedrag en de manier hoe u denkt in lijn gaan staan met die geestelijke verandering die plaats heeft gevonden. There's somebody in your spirit. Uw geest. There's somebody in your spirit. Uw geest. That's why Daarom it is very important is het heel erg belangrijk as a child of God, als een kind van God, when you get born again, dat als je wederom geboren start to study the word. begin het woord van God te And bestuderen. make the word of God your meditation. En maak het woord van God uw meditatie. I will say it again. Stop running from one place to another for people to tell you what's wrong with you. Hou ermee op om steeds naar plaatsen te rennen dat u kunt horen wat er mis is met u. The word of God is the solution to your soul. Het woord van God is de oplossing voor uw ziel. Tell somebody your soul. Uw ziel. So the word of God is what divides your soul from your spirit. Dus het woord van God is wat uw geest scheidt van uw ziel. And the word of God is what heals your soul. En het woord van God is ook wat genezing brengt aan uw ziel. The word of God is what restores your soul. Het woord van God is ook wat uw ziel herstelt. The word of God is what delivers your soul. Het woord van God is ook wat uw ziel bevrijdt. The word of God is what preserves your soul. En het woord van God is ook wat uw ziel bewaart. The word of God is what heals your soul. Het woord van God is ook wat uw ziel geneest. We all can be honest We kunnen allemaal eerlijk zijn. that the day we got born again, Dat de dag dat we wederom geboren there waren, were some people that were raped, waren mensen die waren verkracht, sexually abused. seksueel misbruikt. There were some people that were how do I call it? They were mishandled while they were growing. They call it misbruik. And there were people that were abused and physically molested. There were also people that were bullied. En er waren ook mensen die waren gepest. Some people were rejected while growing up. Sommige mensen zijn afgewezen terwijl ze opgroeiden. Some people grow up without experiencing love. En sommige mensen weten niet wat liefde inhoudt omdat ze daar niet mee zijn opgegroeid. Some people grow up Sommige mensen zijn opgegroeid in an atmosphere of confusion. in een atmosfeer van verwarring. Some people were born out of a poor family. Sommige mensen zijn geboren uit een arme familie. So they grow up with a poverty mentality. Dus ze zijn opgegroeid met een armoedige mentaliteit. Are you getting this? Now when you get born again, Nu, als je wederom geboren bent, the way you used to think,
De manier hoe u eerst dacht in your soul in uw ziel did not change. is die veranderd. It did. It is still the same. En het is niet veranderd, het is nog steeds hetzelfde. That's why God told us in His Word. En daarom zegt God in zijn woord, In the book of Psalms 1. in het boek van Psalm 1, That's there for me. Verse 3. vers 3. Well, let's start reading from verse 1 downward. Oh, Jesus. I'm trying to take out my coat, but I'm not very careful. Ik wil mijn Colbert, ik wil mijn niet verstaan. Blessed, happy, fortunate, prosperous is the man who walks and lives not in the counsel of the ungodly, following their advice, their plan and purposes, not stand submissive and inactive in the path where sinners walk, not sits down to relax and rest where the scornful, the mockers gather. Verse 2. But he delight and desire, and his delight and desire are in the law of the Lord. And on his law, his precepts, the instructions, the teaching of God, he habitually meditates, ponders, studies, day and Night. day and Night. day and Night. Then now verse 3 says, what the verse 3 says? Wat zegt vers 3? He shall be like a tree firmly planted. Many children of God are easily weavers. Today they are here, tomorrow they are not. It's because they are not planted in God. En de vele kinderen die maar hier gaan en daar gaan en ze waaien met alle winden mee, is omdat ze niet geplant zijn in God. And as long as you are not planted in Him, En zolang u niet geplant bent in Hem, any wind can dictate your life. dan kan elke wind uw leven dicteren. Anything that comes your way, you can accept it. Alles wat op uw pad komt, accepteert u maar goed. The devil can even suggest something to you, you say, yes, I think it is so. En de duivel kan een suggestie bij u doen en u denkt, ja, het is inderdaad zo. He says, by the streams of water, ready to bring forth his fruits in his season. His leaf also shall not fade or wither, and everything he does shall prosper and come to maturity. So you see, Dus ziet u, the day you got born again, de dag dat u leven aan Jezus heeft, you are just a baby was u een baby. that has to be educated in the things of God. Die onderwezen moet worden in de dingen van God. Now the person that teaches you the word of God De persoon die het woord van God onderwijst, is the Holy Spirit. is de Heilige Geest. Then we learned last week We hebben vorige week geleerd that the Holy Spirit relates to our Spirit. relates to our Spirit. So if the Holy Spirit talks to my spirit, Dus als de Heilige Geest spreekt tot mijn geest, it is the duty of my spirit to talk to my soul. dan is het de taak van mijn geest om te spreken tot mijn ziel. For example, Bijvoorbeeld, you are dealing with unforgiveness, u heeft te maken met opgevingsgezindheid. and the Lord came to you En de Heer komt naar je toe and said, "Forgive." en zegt vergeef. Why do you have to forgive? Waarom moet je vergeven? The spirit that He created in you De geest die in je heeft is geschapen the spirit of forgiveness. is de geest van vergevingsgezindheid. But your soul Maar uw ziel still remembers all the things that people did to you. kan alleen maar herinneren die dingen die mensen u hebben aangedaan. As long as you keep on remembering all the things they did to you, En als je alleen maar blijft herinneren wat mensen u hebben aangedaan, you can be sick. kun je ziek worden. You can be depressed. U kan depressief raken, Though you are a child of God. ook al bent u een kind van God. You can be oppressed. U kan verdrukt worden, Because demons want demonen gain their influence hebben nu ingang and have their power en hebben nu kracht in your soul. in uw ziel. That's why Daarom, the word of God, het woord van God, which is the blood of God, wat het bloed is van God, is the cleansing agent of the soul. is een reinigingsbad voor uw ziel. The word of God Het woord van God is the blood of God. is het bloed van God. I am the way.
Ik ben de weg. I am the truth. Ik ben de waarheid. I am the life. En het leven. And there is life in the blood. En er is leven in The word het woord. is the way Is de weg for the soul. voor de ziel. The life Het leven for the soul. voor de ziel. And the truth for the soul. En ook de waarheid voor de ziel. There is no other truth for your soul. Er is geen andere waarheid voor uw ziel. Your idea is not the truth for the soul. Uw idee is niet de waarheid. Somebody's experience is not the truth for the soul. En iemands ervaring is niet de waarheid. Somebody's theology is not the truth for the soul. En iemands theologie is niet de waarheid. The only truth for the soul De enige waarheid voor de ziel is the word of God. is het woord van God. The only solution for the soul De enige oplossing voor de ziel is the word of God. is het woord van God. You are complaining U klaagt, because the word of God want het woord van God has not taken root heeft geen wortel geschoten in your soul. in uw ziel. So you complain Dus u klaagt, based on your feelings, gebaseerd op uw based on your ideas, gebaseerd op uw based on somebody's opinion, gebaseerd op iemands mening, based on what you think. gebaseerd op wat u denkt. But when you have the word of God in you, Maar wanneer het woord van God in u is, you will not complain. zult u niet klagen, You will talk the word. zult het woord praten. Because the word Want het woord begin to dominate, begint te domineren cleanse, en te reinigen, deliver, te bevrijden, protect, te beschermen, save, redden and keep your soul en zorgen ervoor from dat demonic attacks. beschermd wordt van demonische aanvallen. You hear children of God they say, En je hoort kinderen van God zeggen, I ja, need to protect myself. ik moet mezelf beschermen. How many of you heard that before? Wie van u heeft het ooit gehoord? You know, understand, Pastor, what I've been through. Ja, ik begrijp het niet volganger, want waar ik doorheen ben gegaan, I need to protect myself. moet ik mezelf beschermen. Pastor, Pastor, what I've been through. waar ik I doorheen need ben to gegaan, protect my children. moet ik mijn kinderen Let me ask you a question. When they sleep and I go to sleep, als zij slapen s'avonds, slaapt u s'avonds niet. why are you lying to yourself? Waarom liegt u tegen That is your uzelf? soul. Dat is uw ziel. Your soul Want uw ziel always trusts in his own ability. wilt alleen in zijn eigen kunnen vertrouwen. And most people that are frustrated, En de meeste mensen die gefrustreerd they zijn, rely on themselves too much. ze zijn te afhankelijk van uzelf. I am not born again to depend on me. Ik ben niet wederom Because for geboren. me is unproductive. But the God in me is productive. Kado. Ik ben niet wederom geboren om afhankelijk te zijn van mezelf. Maar ik ben wederom geboren om afhankelijk te zijn van Gods geest. Are you getting this? So, my soul Dus mijn ziel is only is alleen healed, genezen, changed, veranderd, transformed transformeerd. as I put the word of God in practice. Als ik het woord van God in praktijk breng. Somebody say how? Iemand zegt hoe? Sister Saskia. You are Saskia, right? Good. You see, the only reason why a human being can tell somebody you are stupid, En de enige reden waarom een mens tegen een ander mens kan zeggen, je bent stom. you thought about that thing for some time. Je hebt er een tijdje over nagedacht. Is that true? Is dat waar? Even when you were drunk, you were just waiting when you were drunk to release. Zelfs wanneer je dronken bent, je dacht gelijk, oh dit is het moment dat ik God kan zeggen waar het op staat. You see, the same way, Dezelfde manier, how did you train your soul to speak like that? hoe heeft u je ziel getraind om zo te spreken? He was thinking about the thing Hij dacht eraan, for far too long. al veel te I lang. call it premeditation. En dat is voorbedachte raden. If you are a security officer, my father used to be a security man. So we have premeditated murder. They said it was well calculated. Tell somebody well calculated. Het was voorbedachte raden, dus u heeft erover nagedacht om deze misdaad te plegen. So when I was growing, I saw some things. Terwijl ik opgroeide zag ik bepaalde My dingen. father was too calculated because of his job. Mijn vader was heel erg berekenend vanwege zijn baan. I look at him. It's good. That was his job. Tell somebody that was his job. Dat was zijn baan. I remember one time as a young boy, En ik kan me herinneren als een jongeman, there was this criminal that has terrorized town for long. was er een crimineel die de stad aan het terroriseren was. And my father went and discovered him in a hotel alone.
Mijn vader heeft hem ontdekt. He stopped these patterns of the mind for long. En hij heeft heel lang de gedachtegang van mensen gestudeerd. Everywhere that this man was committing his crime, Want overal waar die man zijn he was even closer to the police station than the police know. hij leefde zelfs dichter bij de politiestation dan dat de politieagent is. Let me not go there. But what am I talking about? Maar waar praat ik over? Your actions Je handelingen are based on something premeditated. zijn een gevolg van wat je over na hebt gedacht, waar je je hele tijd mee bezighoudt in je verstand. This is how premeditated mothers do. Somebody said, did you ever did such a thing? No, I will show you what the Holy Ghost showed me. En dit is So think about it. They even practice it. de volbedachte raden moord. They practice it. Sometimes they calculate the speed and the time that they can move from one location to another. They practice. Tell somebody they practice. En er zijn gewoon criminelen, voordat ze hun misdaad plegen, gaan ze oefeningen doen. Hoe lang doe ik erover van deze plaats They naar die plaats te come komen? a little bit to the back. Like they are coming to take money. They are just watching. En ze gaan naar de Taking bank account for all the security cameras that are around. en ze Which tellen one alle they can do feiten. this and which one. They are very, there's somebody premeditation. Premeditation. Ze doen volbedachte raden. It's the same that you do every day unconsciously when you complain. En dat is hetzelfde wat u doet als u klaagt. You have been like that for long. So for you now it is natural. En voor u is het heel normaal, want zo doet u gewoon. So God said, Dus God zegt, that devil that programmed you like that. die duivel die je zo heeft geprogrammeerd. Now I will program you with my word. Ik ga je programmeren in mijn woord. Is somebody getting me? Yes. Hoort u dat? Thank you, Lord. So before it is easy for you to say you are stupid. En voorheen was het makkelijk voor u om te zeggen, je bent stom. It's easy for you to get angry. Het is heel makkelijk om boos te worden. It's easy for you to judge people. Het is heel makkelijk voor u om mensen te Then beoordelen. you found a text in the Bible. En toen heeft u een tekst in de Bijbel gevonden. Love covers a multitude of sin. Liefde bedekt tal van overtredingen. Love covers a multitude of sin. Liefde bedekt tal van overtredingen. You went to your bed that night. U bent vanavond Think about it. in de avond ging je naar bed. Every time you are thinking about it, Elke keer als u erover you nadenkt, are training your mind to act that way. dan traint u uw gedachten om zo te zijn. And you are taking out of your mind En u haalt uit uw gedachten the attitude to easily judge and condemn people. de houding om makkelijk mensen te veroordelen. So every time you meditate on the word of God, Dus elke keer als u op het woord van God mediteert, it dominates your thoughts. dan heeft het heerschappij over uw gedachten. Because the word of God Want het woord van God is not just the word of God. is niet zomaar het woord. It carries creative ability. Het draagt een creatief vermogen. It carries power Het draagt kracht to change, om te veranderen, to form, om te vormen and to make you en om u te to maken. be what God has already preordained for your destiny. Yes. Om te zijn wat God u voorbestemd heeft om te zijn. So you see, most of the time, Dus heel vaak, the reason why people act the way they act de reden waarom mensen handelen hoe ze handelen, is because they have not allowed the word of God to train their soul. ze hebben niet toegestaan dat het woord van God hun ziel traint. So they are always under demonic attacks. Dus ze zijn altijd onder satanische aanvallen. Every thought that comes to them, they embrace it. Elke gedachte die maar op hun wordt afgevuurd, dat They die even call it their thoughts. ze noemen het zelfs hun gedachten. I have a good news for you. Ik heb goed nieuws voor They u. are not your thoughts. Het zijn niet uw gedachten. You have one thought. Je hebt één And that thought is the word of God. en dat gedachte is de woord van God. Are you getting this? Hoort u dit? We don't have thoughts. We have one thought. The We hebben word. één gedachte en dat is het woord van God. I said we don't have thoughts. We have one thought. They call it the word. We hebben niet allemaal gedachten, we hebben één gedachte en dat is het woord. The word of God Het woord van will God change how you think. zal veranderen hoe je It will doet. change how you relate to people. Het zal ook veranderen hoe je met The word of God will bring favor. Het woord van God brengt gunst. The word of God will make you wise. Het woord van God maakt The je word of God will make you succeed. Het woord van God doet The succes. word of God will make a way for you. En het woord The Bible says Jesus is the way. want Jezus is de weg. That the way is the word. En de weg is het woord. The reason why your soul En de reden waarom keeps complaining
blijft klaar. Your soul is still searching for the way. Je ziel Your soul is searching for the truth. naar de waarheid. Your soul is searching for the life. En je ziel zoekt naar het leven. And as long as your soul En zolang je ziel has not found the way, niet de weg heeft gevonden. as long as your soul has not found the truth, En niet de waarheid. as long as your soul has not found the life, En ook niet het leven. you can be born again. Kunt u wederom geboren zijn. You still suffer. En u kunt nog steeds lijden. Jesus. You see, Ziet u? it's not about people putting hands on you. Het is die mensen die handen op je leggen. Certain things will only live your life because you practice it. En sommige dingen gaan je leven alleen veranderen als u het in praktijk brengt. They can lay hands on you Monday to Sunday. En ze kunnen handen op je leggen. They can put their leg on you. En ook hun They can sit on you. voeten. Let me tell you, Maar laat me zeggen, that demon will live for a moment. de demon zal weggaan. The demon know De demon weet you have a weakness. Your soul is open. de ziel is So open. the demon can always come back. Dus de demon kan terugkomen. Anytime he wants to. Elke keer als ze wil. Take somebody your soul. Your soul. That's why the solution for your soul En je ziel. is not your pastor. Daarom de oplossing voor je ziel is niet je voorganger. Amen. Zeg het zo. Is someone getting it? Yes. Hey. Yes. Hallelujah. The solution for your soul De oplossing voor je ziel is not an apostle. is ook niet een apostel. The Bible says, De Bijbel zegt, this is what Paul says, dit is wat Paulus zegt, that the Holy Ghost, dat de Heilige Geest. Acts 20 verse 10, the Bible says, Handelingen 20 vers 32. I commend you to the word of God, which is able to build you up and gives you an inheritance among them that are set apart. Are you set apart this morning? Geef u over aan het woord van God, die van machten is. Acts 20 verse 32. Handelingen Let me 20 just vers see 32. the Holy Ghost, because the Holy Ghost is always right. Yes. Sometimes he slap my head and you and this are finished. I'm gone. And now, brethren, I commit you to God. I deposit you in His church, entrusting you to His protection and care. And I commend you to His Word. I was thinking they said the pastor. No. My God. Dat zou je zeggen, de voorganger, nee. I commend you to His The word. Okay. Of His grace, to the commands and the counsels and the promises of His unmerited favor. And the Bible says it is able to do what? Build up. How many of you want to grow? Wie van u wilt Do groeien? you want to grow? Get to the word. Dan moet je naar het woord gaan. And give you your rightful inheritance. Today, today, I told you that I don't want to talk about sons and children. Brother Yosh, you have kids, right? De Josué, Can you give your child your car to drive? kan je kinderen je auto geven om te rijden? Waarom niet? Stand for us, we want to hear it together. Just talk to the church why. Your own idea why you cannot give your child your car. He cannot drive. He cannot drive. Ze kunnen niet rijden, It's a child. maar het is een kind. He cannot drive. Imagine that you are sitting on the back seat, your child is driving. What will happen? Accident. Oh, so you see Dus je ziet, the difference between sons and het children. verschil tussen zonen Is en that kinderen. sons they know what to do, Zonen weten and het children they don't know what to do. en je weet het niet. So Kinderen weten as het a niet. child, Dus als een kind, you have to grow. You have to develop. You have to build yourself. je moet opbouwen. You know the mistake of the church. Het fout die we maken in de kerk. They think Ze denken, when someone als iemand operates in spiritual gift, die geestelijke it's gaven maturity. handelt, No! I will use for you. Get to the become 12. Come on. van je wel gaan. Go there for me. Go there for me. Go there for me. Because you can still operate in gifts and you are still a babe. Want je kan nog steeds in de gave opereren, nog steeds een baby zijn. Is the Lord happy? Yes. How much should I do? You look beautiful today. God bless you. Amen. Ah, Jesus. I told you that when the Holy Ghost said, let's go, that means we are going somewhere. Amen. Now look at it. Are we in dwell 2? Zijn we hier aan het zeggen? Verse 28.
28. Hey! And afterward, I will pour out my spirit upon all flesh. Now some people say, I need to be in the spirit for the spirit of God to come upon me. It's a lie. It comes upon flesh. Tell somebody flesh. En de geest van God komt dus op vlees. Oh, Sunday, I don't want to teach that today because we can go to another topic. And the Bible says, and your sons and your daughters shall preach. Your old men shall dream, and your young men shall see. Let somebody manifestation of gifts is born by the Holy Ghost. En manifestatie van dit is geboren door de Heilige Geest. It's not because you are mature. Het is niet omdat je volwassen bent. Don't get it twisted. Laten we niet verdraaien. You mature. Je wordt volwassen. You develop. Je wordt ontwikkeld. When you start to meditate Wanneer je begint te on the weten word of God, op het woord van God. you build Je bouwt on op the word of God. op het woord van You God. make decisions Je maakt based beslissingen on the word. gebaseerd op het You talk based on the word. You think je denkt based on the word. And you act en je handelt based on the word. gebaseerd op het woord. A child doesn't grow before because you tell the child, you know what, you look good, you will grow tomorrow. You need to give the child food. En een kind gaat niet gewoon groeien doordat je complimenten geeft. Nee, het heeft eten nodig om te groeien. So our soul Dus onze ziel needs the word. heeft het woord van God nodig. One of the reasons why if you find it difficult to obey God is because your soul is not renewed by the word. En een van de redenen waarom je het moeilijk vindt om God gehoorzaam te zijn, is omdat je ziel niet vernieuwd is door Gods woord. So every time they tell you something, Dus elke keer als ze u iets zeggen, the first thing you want to do, you want to reason it first. het eerste wat je wilt doen, je wilt er eerst over nadenken Why it makes sense. of het ergens op slaat. Then some people say, but God gave us brains also to think. Ja, maar God heeft toch ons ook een gezond verstand gegeven om na te denken. Can I tell you the use of the brains? Kan ik je zeggen wat je Can verstand... I go a little bit deeper? Yeah. Oh, yeah, so I love the word of God. Ik hou van het woord. You don't understand. The word is anointed. Het woord The word is a transformer. The word is a leader. The word is a demon caster. The word is a spirit. You don't know what the word is. The word is Jesus. Het woord is Jezus, het is de geest. Het drijft demonen uit. Het breekt jukken. Het vernietigt jukken. Do you get this? Begrijpt u dat? The Bible De says, Bijbel zegt, by faith door geloof we understand. begrijpen wij. That's somebody by faith you understand. Door geloof begrijpen wij. Touch your mind. Raak uw hoofd aan. You see, Daar. your soul Uw ziel only gets understanding krijgt alleen inzicht when it believes and surrenders to God. wanneer het gelooft en zich Can I overgeeft teach aan God. somebody the Bible? Let me, I told you, I don't know. Did I quote the scripture very well? Let's go to Hebrew 11. I can go. Laten we naar Hebreeën 11 gaan. Is somebody singing in the room? Yes. Tell somebody happy Father's Day. Happy Father's Day. Hallelujah. Hallelujah. Are we here? Zijn we hier. Bless the Mother's Day. Amen. Tell somebody by faith you understand. By faith we understand. Over say, Yes, Lord. oh, my Lord never fails. He always sees us through. My Lord never fails. He always sees us through. His word is ever true, ever sure. My Lord never fails. He always sees us through. He's not a man, he never lies. My Lord never fails. He always sees us through. Hallelujah. How can I fail Hoe kan ik falen when I have the word? wanneer ik het woord van God heb? You see, my friend, Dan ziet u mijn vriend. the word is not a story. Het woord van God is geen verhaal. You see, Dan ziet u. the word is not a theory. Het woord van God is geen theorie. The word is God. Het woord is God. You see,
Dan ziet u, The word is not psychology. het woord is geen Amen. psychologie. It's not some human idea. Het is niet een menselijk idee. It's God. Het is God. That's why the Bible says, Daarom zegt de Bijbel, heaven and earth de hemel en aarde will pass away. zullen voorbij gaan. There is one. Maar zijn woord, You know what they are talking about? He said, God will always be there forever. met andere woorden, God zal altijd daar zijn voor eeuwig. Get to Hebrew before I preach myself happy. Laten we naar Hebreeën 11 gaan voordat ik mezelf helemaal blij predik. Can you imagine? Kunt u zich voorstellen? One day without the way. You Eén can dag zonder. suffer from spiritual question. Kunt u aan Because every geestelijke... time you are not thinking about the word, the devil is giving you his own idea. Want elke keer als u niet aan het woord denkt, geeft de duivel u zijn eigen You idee. see, we live in a spiritual world, my friends. En u wilt niet aan geestelijke voedselarmoede lijden. We live in a spiritual world. We leven in een geestelijke wereld. By faith, God bless you, Minister Efano. By faith, we understand Hallelujah. that the world during the successful ages was framed and fashioned, put in order, equipped for the intended purpose. By what? The word of God. Now, by faith. Tell somebody by faith. By faith. This word faith means Het woord geloof. to depend on, Afhankelijk to zijn. rely on, Vertrouwende. to lean on, to Leunende. lay down your entire life Steunende. Alles erop without having a second thought. geven zonder een tweede gedachte. When you do that, Wanneer je dat doet, then understanding will come. dan kan pas goed inzicht. That's why this your life Daarom dit je hoofd need the Bible. heeft de Bijbel nodig. I told my wife, Ik zei tegen mijn vrouw, I said, sweetheart, zij lieverd, you know, weet je, it's good that they call people doctors. het is goed dat ze mensen dokters I doen. said, it's fine. Maar schat, Having doctorate degree doesn't make you one. maar ook al heb je een doktergraad, dat maakt je er nog niet No, één. let me not go there today. We can change a lot in the preaching today. Kamo, Sado, Lika, Etebe. Are we here? Don't worry, I'm talking to God. This pastor can be very strange. Because there are some things that when I look at him, the way I use my head again, I say, shut up, we need to think together. En wanneer ik het woord van God lees, dan sla ik vaak omhoog, want dan denk ik van hé. To align, I'm talking to my soul, to align to my spirit. En ik zeg tegen mijn ziel, kom op, ga in de rij staan, in lijn Most met het woord people van that God. don't understand God, De meeste mensen die God niet they begrijpen, don't trust Him. vertrouwen hem niet. They don't depend on Him. Zijn niet afhankelijk van hem. Your soul Je ziel is what makes you is wat zorgt never to depend on God. dat je nooit afhankelijk bent van God. Your life experiences. Je levenservaringen. How do you feel? Hoe zou je voelen Somebody dat iemand that stole from you. die heeft gestolen van je, Years later, jaren later, you met the person. kom je die persoon God tegen. said to you, God zegt tegen je, embrace the person. geef die persoon een omhelzing. Just tell the person you love him. Zeg tegen de persoon dat je van You houdt. know what your mind will tell you? Weet je wat je verstand This zegt? thief. Deze dief. The what you don't know is Maar wat je niet begrijpt is God already met that person somewhere and change the life of that person. dat God die persoon al veranderd heeft. That person that was a thief Die persoon die een dief was, can become a blessing. kan een zegening zijn. You see, Dan ziet u, my mama mijn moeder never trusted me with money. heeft me nooit met geld In short, when I was home, they were very careful. vertrouwd. Want toen ik thuis was, waren ze heel voorzichtig. My papa could not prove it, Mijn vader kon niet bewijzen, but he could know maar ik kon weten the things are there. dat de dingen die ik draag, They were not cheap. waren niet So goed. he's surely taking money somewhere. Dus hij stil And in those days in Africa, we don't have banks where you trust, so people put money in the house. heb je geen banken die je vertrouwt, dus mensen hadden het geld thuis. I knew where the money was. Dus ik wist waar het geld was. These people, they have money. Deze mensen, So why you take it, they don't even realize it. en of je neemt, ze wisten het niet eens.
So when they see me, Dus als ze me zagen, I was always my watch. This thing that people are wearing Seiko now in Europe that I see is a lot of money. I wore it in Africa. Pure gold. Many years ago. That's why I don't care about jewelry. I don't care about many things because it delivered me. Amen. Hallelujah. They don't get things. en ik kom van een achtergrond waar ik hele dure dingen droeg. Zoals een psycho. And I did not steal in people's home. In my own house. Ik stal niet de mensen in huis. Ik stal. Hey! Nee, dat is niet. You don't understand. En je begrijpt het niet. That is how the devil made me in the past. En dat is hoe de duivel me maakte in het verleden. So when I was coming to Europe, Dus toen ik tot Europa kwam, because of my past life, vanwege mijn verleden. my father was crying. He did not come to the airport. Mijn vader kwam He niet said, naar de "They lucht. surely kill him in Europe." Ze gaan hem zeker vermoorden in Europa. He said, "Let him stay here and die with me." Kan hij niet hier blijven met me Because sterven? this boy Want deze has jongen another thinking. heeft een hele andere denken. So when he heard Dus toen hij hoorde that I got baptized in Africa, dat ik gedoopt was in he Afrika, did not believe. hij geloofde het niet. Look, I was born again in Afrika. My father didn't really know that. He said, "This born again thing, we need to know." En deze wederom geding, ja, wederom He himself geboren was is. he did not care. Hij moet het zelf Why? onderzoeken. His soul still remembers everything that I did when that was not good. En zijn ziel kon namelijk herinneren wie ik was in het verleden. Take somebody's soul. So because of that, Vanwege dat. he did not escort me to the airport. I was coming to study. I came here like a student. Ik ben hier gekomen om te studeren, maar hij is niet gekomen naar de luchthaven. He said, "You know what? Dus hij weet je Let wel. me stay here and study and go to Europe because this boy." En hij kan beter in Afrika studeren dan Then in the Europa. worst one here, I'm a pastor. En het ergste was toen hij hoorde dat ik He said, "This pastor, I don't know." deze voorganger, dat begrijp ik helemaal niet. He said, "Pastor, Maar you voorganger? know I need to see myself." Nee, dat You kan don't ook. understand. Moet je voorstellen. Then now he had diabetes Nu had hij diabetes. for 7 years. Voor 7 jaar lang. Nobody told me anything. Niemand had me iets gezegd. So when I entered the plane, Dus toen ik het I vliegtuig, went to, ik ging naar I huis, discovered it. ben ik Me erachter and my gekomen. wife. Ik mijn vrouw en ik, So we put hands on him. mijn handen The op way he touched him, no, he got healed. en werd genezen. I think this thing is real. Hij zei, dit is wel echt. His soul Zijn ziel has built a kind of a mindset had een bepaalde gedachtegang in him in hem, that he could not believe anything. dat hij niets kon geloven. Your biggest obstacle is your soul. En je grootste obstakel is je ziel. That's why you must train your soul with the Bible. Daarom moet je ziel trainen met de Bijbel. And you must learn to practice the Bible. En je moet leren om met de Bijbel in praktijk te brengen. I don't expect a lady Ik verwacht niet dat een vrouw that has been sleeping around die met mannen naar bed is to geweest, just come to church naar de kerk te komen and just be okay in 1 minute. en gewoon oké is in You 1 know, minuut. you need a series of transformation. Nee, je hebt een serie Because van you can praktijk. still be sitting there and be checking joy. Want je kan nog steeds You this is what they always say. Johnny checken. Now I'm a Christian. Ja, ik ben een christen. So it's not I can marry in church. I'm in church because I can find my husband here. En ik kan They are not delivered yet. ze zijn nog niet bevrijd. Their soul is still active to have illegal sex. En hun ziel is nog steeds actief om illegale seks te hebben. And we don't know that. En wij weten dat niet. So you say, fine sister. Oh, wat een geweldige zuster. She needs a process. Ze heeft een proces nodig. Not just casting out demons. Niet alleen demonen uitdrijven, But she needs a process to lay the word as a foundation and cause her to build on the word. maar ze heeft het woord van God nodig als leidraad, fundament en navigatie in het woord. Most of the demonic manifestation we see in church is because the souls of many people is not renewed by the word of God. The church of God is not supposed to be a place where we continue to cast out demons. Do you understand this? The church of God is supposed to be a hospital where people come and be healed, and we go out and cast out devils, heal the sick, cleanse them, and come on.
Want vaak zijn het manifestaties die plaatsvinden in de ziel. En het heeft ermee te maken dat onze ziel niet vernieuwd is door het woord van God. En wat het is dat eigenlijk de kerk hoort te zijn als een ziekenhuis. Waar mensen genezen worden. Maar dat wij erop uittrekken om naar buiten te gaan. Om demonen uit te drijven. It is very important. Het is heel erg belangrijk. When people have problems, Dat als mensen problemen don't hebben. go to them and say, hey brother, I understand. It is well, the Lord will let you shut. Sit them down. Take the Bible. Sometimes I answer people the way they say to me. Someday somebody say, I want to commit suicide. I say, die there. I say, really? I say, do you really want to die? If you want to die, you will not call me, so just die. En al deze mensen die problemen hebben, ze hebben het woord van God nodig. Maar soms beantwoord ik ze ook precies hoe ze met hun dingen komen. Sometimes you see people Jij wil sterven. I can know that your soul is talking. Ik weet dat je ziel praat. Ik weet dat je die meet. Ik weet dat je gewoon vernieuwing moet hebben met het woord van God. Now I don't want to leave this place. Nee, ik wil deze plaats niet verlaten. Stay where you are. Why are you complaining about it? Blijf dan waar je bent. Complain is a sign that you are dissatisfied. Come on. En als je klaagt, dat betekent dat je geen genoegen hebt erin. Did you hear this? Hoort u dat? Counselors, are your ears open? Ja. Nazorgers, When somebody is complaining, zijn jullie oren open wanneer iemand forget klaagt? about the lies. How nice they try to talk. They are dissatisfied. Ze hebben geen... Ze zijn niet... This is inner tip for the counselors in church. En dit is een tip voor de So counselors. that you will not spend hours counseling people on things that it's just taking your time. You don't understand? En dat je niet alleen maar uren bezig bent met mensen die alleen maar je tijd nemen. Your soul Je ziel needs the word. heeft het woord van God nodig. That is the only help for your soul. Dat is de enige hulp voor je ziel. You see, David Zie David. discovered this. Hij had dit ontdekt. So he said, Zij zei, he restored. hij geneest, herstelt mijn ziel. Somebody, do we have a new chair and an old chair in this house? We hebben een nieuwe stoel en een oude stoel hier. Get me an old chair. I'm about to close. En ik ga sluiten. Tell somebody, he restored my soul. You restoring my soul. Well, tell the brother that you have gone too far. Don't bring me a chair, bring me a chair. Bring a chair for me, my boy. Bring it for me, please. Put it here. Thank you. Get a cloth. Any cloth at the back. Thank you, Dr. Ozaro. I found one. Thank you. Oh, Jesus. You see, somebody look at me. Iemand kijkt naar mij. You see this chair? Zie je deze stoel? It's a brand new chair. Imagine. Is een nieuwe stoel. Dus This chair is somebody's life. dit is iemands leven. It's Monday's life. Stand up for me. Is het The way leven. you look beautiful today with this your small dress. God bless you. Can you imagine? Innocent Monday. Onschuldig. She came to this world Is in deze wereld gekomen. with a pure mind. Met een puur The first verstand. person that slapped Monday was the mother. Bah! En de eerste aanslag. Is this how this world is? Is dit hoe deze wereld is? Because you know, in the womb, Monday was getting cozy with all the nice food and swimming and going left and right. Monday never experienced son. The mother carried a son. The mother take the hits. The mother took the pain. And the mother took everything. So now Monday show up on the first thing Monday was like, where? Because of another environment. Tell somebody another environment. En de reden van baby's huilen is omdat zij een comfortabele baarmoeder zijn. Waar ze lekker kunnen zwemmen, links naar rechts, lekker kunnen eten. Monday begin to grow. Dus Mandy die groeit op. Monday discover that people in this life, they lie too much. En Mandy komt erachter dat mensen in deze wereld, dat ze te veel liegen. Every time something happens to her, Elke keer als iets gebeurt, he registers in her mind. dan registreert het in haar verstand. Brand new chair, Nieuwe stoel, no stain yet. geen vlekken. Somebody insult Monday. Iemand heeft Mandy beledigd. There is a stain.
Er is een afdruk. It is in the mind. Het is in het verstand. Somebody lied. Iemand heeft gelogen. There is another stain. Er is een andere vlek. Somebody cheated on her. Iemand heeft haar bedrogen. There is another stain. Er is een andere vlek. She experienced murder. Ze heeft een moeder ervaren. Somebody that killed somebody. Oh sorry, ze heeft een moord ervaren. Another stain. Andere vlek. That's what the devil was doing. Dat is wat de duivel heeft gedaan. Then her best friend En haar beste vriend was just a fraud. was gewoon een fraudeur. Another stain. Een andere afdruk. All these things Al die dingen start making Mandy to be careful. zorgen ervoor dat Mandy zich nu gaat beschermen. She's now covered Ze is nu bedekt by the world's method of viewing life. door de wereldse manier om dingen aan te pakken. It is in her mind. Het is in haar verstand. The original Mandy De originele staat van zuster Mandy is no more. is er niet meer. Now this is Mandy. Nu, dit is Mandy. Now Nu, Jesus come. Jezus. Mandy met Jesus. Mandy is Jezus tegengekomen. And Jesus En Jezus preached to Mandy. heeft tot Mandy gesproken. Mandy got born again. Mandy is wederom geboren. Something happened. Iets is gebeurd. Inside Mandy. Binnen The Mandy. outside Mandy is still like this. Maar van buiten is het nog steeds zo. It did not change. Het is niet veranderd. Then now Jesus said, Mandy, Nu zegt Jezus tegen Mandy, forgive. vergeef. So the cloth of unforgiveness goes out because forgiveness takes the place of unforgiveness in our soul. Say, Mandy, Mandy vergeeft. Dus er komt vergeving in haar ziel. En onvergevingsgezindheid gaat eruit. I know that you tell you like this. Ik weet dat ze je zo hebben behandeld. Just trust me. Vertrouw me. I will fix it. Ik zal het doen. Mandy say, I trust you. Ik vertrouw u. Another space is good. En er komt weer ruimte vrij. God is restoring the original mind of Mandy as it was like the day she came on earth. En God is bezig aan een proces om naar de originele staat te komen van hoe ze is geboren. It did not happen in one day. En dat is geen één dag, hè. And that is the problem of Christians. En dat is het probleem van vele They want christenen. people to change overnight. Ze willen dat mensen Nobody changes overnight. maar It's zie a je wat? process. Niemand verandert over één nacht ijs. Het is een proces. Every time Elke keer Mandy comes in contact with the word, Mandy in contact komt met het woord, something in her mind shifts. dan verandert er iets in haar verstand. So gradually, Dus langzamerhand, all these things were death tracks in her life. al deze dingen waren doodsporen in haar leven. The Lord by the word Maar de Heer door zijn woord take out all these things. neemt alle vlekken weg. And Mandy becoming En wordt er weer nieuw verstand. in this state, In deze staat Mandy's spirit is Mandy's geest and his mind en haar verstand. they walk as two. Zijn ze een tweede. Mandy can easily hear God Mandy kan dan makkelijk van God horen and easily follow God. en God volgen. Because Mandy doesn't have her own idea anymore. Maar Mandy heeft niet meer haar eigen idee. Thank you, Jesus. Mandy can easily operate in faith. Mandy kan makkelijk in geloof opereren. Because Mandy doesn't have a second choice. Maar Mandy heeft niet een tweede keus. Mandy's solution Maar Mandy's oplossing is the word. is het woord. So everything that the word says, Dus alles wat het woord van God zegt, Mandy believes. gelooft zij. The word says sit, Mandy sits. Het geloof zegt zitten, Mandy zit. The word says stand, Mandy stands. Het woord zegt staan, ze staat. Every time Mandy practices the word, Elke keer wanneer het woord van God in praktijk wordt, deliverance takes place in the soul. dan gebeurt er bevrijding in Healing de takes ziel. place. Genezing vindt plaats. So before you know, Dus voordat je het weet, Mandy go back to her old friends. dan ben je terug naar oude vrienden. And they are still talking some foul language. En ze hebben nog een vuile taal. Mandy said, I don't talk like that before. I Dit don't is talk zo like praat that ik niet meer. anymore. Zo praat ik niet meer. Then Mandy meets some of these persons that really wounded her. En nu komt Mandy de mensen tegen die haar echt verwond. Instead of Mandy to be angry, In plaats dat ze kwaad is, Mandy say, I love you. dan ben ik nou van je. Why? Waarom? The Lord has healed Mandy. De Heer heeft Mandy genezen. So that friend of yours Dus die vriend van u,
You know what he will do? Weet je wat hij doet? He's doing twice. Hij gaat 2 keer Is nadenken. this real? Is dit echt? Is everything okay? Is alles wel goed? But Jesus said, Maar Jezus zei, by this, hieraan, through my love, door mijn liefde, the world will know, including your friends, zal de wereld weten, inclusief uw vrienden, that you are my disciple. dat u mijn discipel bent. You see, Ziet u, children of God, kinderen van God, when you are in a place wanneer je in de plaats bent where your pastor is telling you, waar je voorganger zegt, practice the Bible, doe het woord van God, it's for your good. is voor u goed. Your deliverance Uw bevrijding can never be complete in your soul kan nooit volledig zijn in uw ziel, without the word. zonder het woord. The day you got born again, De dag dat u wederom you geworden were delivered by the word. werd u bevrijd door het woord van God. And that same word that delivers you from the world En hetzelfde woord dat u bevrijdt van de wereld is the solution for your soul. is de oplossing. Your mother is not the solution for your soul. En je moeder is niet de oplossing All voor je these ziel. people that are angry with what people did to them, En al deze mensen die boos zijn op mensen die hun allerlei dingen hebben aangedaan. the devil sent those people because the devil saw what is coming ahead of you, saw your destiny. En de duivel heeft deze mensen uitgestuurd omdat hij weet hoe je bestemming eruit ziet. I have met Christians Je bent christen that are tegengekomen wounded die verwond zijn in certain areas in their life. in bepaalde gebieden van hun leven. One of them, let me just share a bit. It was this guy that I met in the Belma. It was about finances. En deze jonge man, het was in de Bijlmer en het ging over financiën. Now this was a faithful young man. En dit was een trouwe jongeman. He's not going to church anymore. En hij gaat niet meer naar de kerk. He said to me, Hij zei tegen I'm mij, tired of this thing in church. ik ben moe van dit ding in de kerk. Money, money, Geld, money. geld en geld. So I wasn't a pastor there, so I took him aside. En ik was niet eens een voorganger, maar ik nam hem I aan de said, kant. brother, Ik zei, broer, what is wrong with money? Money, money. ik zei, wat is er dan mis met geld, geld, geld? See these fake prophets. Ja, deze valse profeten. They say bring €1,000. Breng €1000. You're gonna be a millionaire. Gaat een miljonair zijn. Ik zeg, oké. Don't you see that God also answer us based on our motive? So your motive was wrong. Ik zeg, dus je motief was verkeerd, want God antwoordt ons op het Say, why you talking like that? Hij zegt, waarom? I said, it's the Bible, brother. Ik zeg, het is de Bijbel, broer. Then he got angry. He said, no, don't talk like that. You don't really understand. Hij zegt, je moet niet zo I'm not going to give anymore. I said, okay, don't give. Ik zeg, geef dan niet. God is not angry with you. I wasn't even the pastor. Ik was niet eens een voorganger. I said, then listen. Maar The Bible said give and it will be given to you. So when you stop to give, you are telling yourself, stop receiving. Dus wanneer je niet meer geeft, ga je ook niet meer ontvangen. Dus als je niet geeft, ontvang je ook niks. I said, really? Hij zegt, echt. I said, yes. Ik zeg, ja. Give and it will be given. Geef en het wordt u gegeven. So when you stop to give, Dus als je stopt met you geven, say, stop receiving. dan wil je ook niet ontvangen. I said, oh. I said, brother, the fact that we are some liars that preach the word doesn't make the word of God a lie. En het feit dat we leugenaars zijn en het woord van God brengen, betekent niet dat het woord van God een leugen is. I'd rather practice the Bible Ik ga liever de Bijbel in praktijk than to brengen, go about practicing what I think. dan dat ik in praktijk breng dat wat ik denk. Because what I think Want wat ik denk, will never take me anywhere. zal me nooit ergens It brengen. only opens my spirit Het opent alleen mijn geest for demonic attacks. voor demonische aanvallen. But the word of God, Maar het woord van God, once I hold fast to it, als ik eraan vasthoud, it's an anchor. het is een anker. Anchor to my soul. Een anker voor mijn It ziel. takes me from one dimension to another. En nemen van één dimensie naar een ander. What can make you to forgive somebody that insulted you yesterday? En wat kan ervoor zorgen dat u vergeet degene die u gisteren nog heeft beleden? It's because Het is omdat you remember how Jesus always forgives you when you mess up. u herinnert hoe vaak Jezus u wel niet vergeven heeft als u een fout heeft. What can cause you to give somebody a second chance that just disappoints you? En wat kan ervoor zorgen dat u iemand de tweede kans Every day heeft you teleurgesteld? chances from the Lord. Omdat u altijd weer de tweede, derde, vierde. Freely you receive, my brother. Vrijelijk heeft u gegeven. Freely you give, my brother. Vrijelijk moet u geven. Every time you receive Want elke keer als u and you ontvangt hold it fast,
En u houdt het That's vast. the highest you can ever be. Dat is het hoogste wat u ooit kunt zijn. So how far do you want to go? Stand on your feet. Dus hoe ver wilt u gaan? We gaan staan op onze voeten. Oh, hallelujah. Test somebody next week. Kijk je nog volgende week. Hallelujah. Test somebody next soul. Oh. De Sion. Thank you, Holy Ghost. Dank u, Heilige Geest. See that? Our life. Stick your life on this book. You will never fail. Uw leven, verbind het aan dit boek en u zult nooit falen. I am telling you facts. Ik vertel u feiten. It will not fail. Het zal u niet falen. I remember what God told me Ik herinner me wat God tegen me zei when I quit my job. toen ik mijn baan heb opgezet. Till today, Tot vandaag. He kept His word. Hij is op woord gehouden. When I quit my job, it was just me, my mama, and my wife. Because it's easy to see people come to church. Then you say, now I can leave my job because the church has grown. Hey. En ik heb mijn baan niet opgegeven omdat ik zag dat heel veel mensen al in de kerk waren. Nee, de kerk bestond maar uit 3 mensen. But I remember when He spoke to me Maar ik herinner toen hij tot me sprak. and He said, En hij zei tot I will ik zal take care of you. voor u zorgen. And I quit my job. En ik ben met mijn werk gestopt. I came home. Ik ben thuis gekomen. I said, sweetheart, Ik zei, lieverd, I'm done. She said, I know. ik ben klaar. She said, but God will take care of us. En ze zei, ja, ik weet het. En tot vandaag. So today. Tot vandaag. My mind didn't want to hear nothing. Mijn verstand wilde helemaal niks horen. But my spirit man Maar mijn geest knows that is the word of the Lord. weet dat dat het woord is van de Heer. Next week, you can't miss it. Volgende week kunt u niet missen. I will touch the body a little bit. Ik zal het lichaam een beetje aanraken. I told you I'm laying fundaments. Ik leg fundamenten. I don't want to go into some places. Ik wil niet in bepaalde plaatsen gaan. Then I will start taking how you can follow the Holy Ghost. En dan How ga much je you want to follow God? vertellen hoe u de Heilige Geest kunt. How do you feel that you leave your house? Want hoe zou u vinden dat u uw huis verlaat? You know what to do. En u weet wat u moet doen. You want to do business. U wilt zaken doen. You know that the business that I'm doing will succeed. En u weet dat de zaken die u bedrijft, dat You are going to marry. u gaat trouwen. You know this is my husband. En u weet dat dit je man is. Let me share a life story. Laat me u een A leven. sister Een zuster was about to marry. stond op het punt te trouwen. So God came to the sister Dus God kwam naar de and told zuster. the sister, En zei tegen de this zuster, guy, deze man, forget it. vergeet het. The sister said, the sister did not listen. De zuster luisterde niet. She was thinking in her head. Ze dacht het is haar hoofd. So they finally married. Ze zijn getrouwd. Tell somebody they married. Ze zijn getrouwd. People always marry. Mensen trouwen. But it matters who you marry. Maar het doet er wel toe met wie het It gaat. did not take. The Emmy invited me to that wedding. I went. Ik ben zelfs naar die And the day I sat on the wedding, En dan ben ik... I tapped the person close to me. I said, this thing, come on. I see something else. Ik zei dit ding, ik weet, ik zie het heel anders. It came to pass. En het kwam uit. The guy checked out. Die man is er met een After the whole thing was again settled, the guy checked out. nadat hij is getrouwd. I'm speaking in tongues. I say, okay, means settled. En die man is er vandoor gegaan. So, I saw Sophie one day, we had a meeting. Dus ik zag haar en we hadden een meeting. The deliverance service, Sophie strolled in the church. Een bevrijdingsdienst en ze kwam I daarvoor. asked Sophie, I look at Sophie, Ik keek haar I aan. know why she came to church. Ik weet nog, She did not even come to church to hear the word. She came to hear a prophetic word. So God gave me one for Sophie. ze kwam om een profetisch woord te horen en ik had 1 profetisch See, woord van haar. there are prophets and prophets in levels. Er zijn profeten en profeten. There are people that can know why you came to church. Er zijn mensen waarom je naar de kerk komt. Weet je waarom So, je naar de I don't want to just call the name of the person. Sophie came to the throne. Dus Sophie kwam. Because I did not want nobody to hear. I said, Sophie, let's have a stroll. Ik zei, Sophie, laat me hier even aan de kant. Then I whispered to Sophie, didn't you know? Sophie said, oh. En ik zei, Sophie, wist je het dan niet? Ze zei, ja, ik wist het. Sophie began to
cry, say, shut up without your tears. En ze begon te huilen. Ik zeg, waarom moet je krokodillen? Whenever we have problems, we want God to fix it, but we did not obey him when he spoke to us. Terwijl je problemen hebt, wil je God gehoorzamen. Maar voordat God sprak, toen wilde je niet luisteren. I say, Sophie, Ik zei, Sophie, God wants you. God wil u. Want you Heeft u gewaarschuwd not to do this. om dit niet te doen. You knew it. Je wist het. You went ahead. Je bent toch So doorgegaan. why the crocodile came? Maar waarom wil je dan nu gaan huilen? Why don't you thank God that he delivered you fast? Waarom wil je God niet danken dat hij je snel heeft bevrijd? Than for you to stay in the thing for 10,000 years and you find out you waste your time. En dat heel lang in het... Thank somebody glory! Sometimes we shed tears for nothing. En soms gaan we huilen voor niets. Some people must live your life for you to be blessed. Sommige mensen moeten uit uw leven zodat u gezegend wordt. As long as they are there, Zolang ze daar zijn, your boat will sink. gaat die boot gewoon zinken. I pray for you today. En ik bid voor Every strange person on your boat, let them check out in Jesus' name. die boot. Laat ze eruit worden gegooid als Jona. Let them live your life. Laat ze uit je leven gaan. Yes, Lord. Some of you, your mind is still holding on to something that God wants you to let go. En sommigen van u houden aan dingen vast dat God wil dat u het loslaat. And as long as your mind is still holding that thing, you cannot be blessed. En zolang je verstand eraan vasthoudt, kan je niet gezegend worden. Because God knows Want God when weet the blessing comes, waar de zegening because of the way you think, you will destroy it. dat als die zegening komt, dat u het gaat vernietigen op de manier hoe u denkt. Put your hand on your mind. Leg uw hand op uw hoofd. Say, Father, Vader, deliver my mind bevrijd mijn verstand from his own thoughts, van zijn eigen gedachten, his own imagination, van zijn eigen his inbeeldingen, own logic, zijn eigen logica his own wisdom. en zijn eigen wijsheid. I take those thoughts En ik neem die gedachten in my mind, in mijn verstand. captive, Krijg ze into vangen. obedience Ik hoor ze to mij. the voice of Aan de Christ stem van by the Christus. power of the Holy Ghost. Kracht van de Heilige In the Geest. name of In Jesus. de naam van Jezus. Say the mind of Christ De verstand van Christus is dominating me. heerst. The word of God, Het woord van God. which is the mind of Christ, Wat het verstand van Christus is my light, is mijn licht, it's my guide, is mijn guide, it's my light, begeleider, mijn it's my licht, guide, mijn it's begeleider, my strength, is mijn kracht, it's the one that protects, degene die beschermt, delivers, bevrijdt and makes me whole. en mij heel maakt. Dank u Jezus. Say hallelujah.